jaar hadden we er 450 heen. 450? Ja. Maar die bleven niet allemaal kamperen, denk ik. Nee, we hebben zo'n 90 blijven kamperen. Het is ook 90 keer spek en ei dan vandaag. Dat wordt camping A, dat wordt camping B. C, dat zijn meestal de campers. Oh, als ik dan weer even terugdenk aan de gekleurde golfballetjes, dit is wel een beetje, hè, dit is het niveauverschil. Het verhevener volk wat hier. Ja, maar aan de andere kant hadden we door het vuurdeel, dat is in de bak, dan kan er voor afsleten, hè, van de buitenkant. Dus dat is nog redelijk overwoepen, want er werden niet gereden met het verkeer. En dat voor camping D. Even kijken, dit camping C. Nou gaan we naar oh kijk! Dat is de muzikant. Als het een fietser was, had ik het wel geweten. Dat moet dan een Van der Poel zien, of niet? Nee, dat is... en de muzikant, ik weet niet of je dat kent van Maastricht, Sheng en Cher, ooit van gehoord? Ik ben geen Sheng, hè? Cher? Iedere morgen. Ja, vandaag ben ik het vergeten. Maar vertel. Nou, die doen vrij veel met muziek. Ja, er staan programma's gemaakt, er zijn verschillende theatertjes, dus de meute weet wat die doen. Maar de enge vinden dat allemaal gele laarzen aan. Ook gele rubber laarzen wanneer hij speelt. Dus de man hij vereeuwigt in de poel. Maar en ik geloof dat dat een voetpad wordt. Het is... hoe moest ze dit complex nou nemen eigenlijk? Is het een kunstcamping, een belevingstuin, een openlucht? Dat is gewoon een beetje, dat hangt voor van ons over gedacht voor het van openlucht en tentoonstelling, beelden, tuinen had ik allemaal leuk gevonden. Maar het is in principe nog niet zo dat hij open voor publiek is. Dus er zit echt een uitzondering hier. Dit is dat kan er later nog aan de kleinkinderen vertellen. Dat we zelfs op camping D zijn geweest. Zelfs toch, ja. Dat is ook vol met studenten, dat die via mijn dochter worden gekomen. De dochter studeert? Ja, die studeert in een Cardago ook journalistiek. Nee! Dus die zou dat wel best interessant gevonden, want die had zich ook vooral bezig gehouden met audio-visuele dingen. Leuk. Het kan allemaal samen, hè, op een of andere manier. Op de een of andere manier kunnen we alles samen. Ja. En waar is ze nou, de dochter? In Tilburg is ze. Nou, die werkt toch nog, die zit op het punt om af te studeren. Maar die werkt toch nog bij Eurogroei. Ik weet niet of je er ooit van gehoord hebt. Ik ook net van te vuren. Net zoals Sheng en Cher. Ja. Maar dat is eigenlijk een, ik waarschijnlijk dat bestaat, een bedrijf dat zorgt voor financiën voor films te produceren. Oh. Uiteraard vooral Nederlandse films. Dus je moet dan ook, dat geeft ze bij die opnames van die films en zo gaat alle. En zijn dat dan ook een beetje de filmhuisfilms? Nee, dat zijn toch een beetje wat meer, dat zijn een beetje meer de commerciële, een beetje de commerciële films. Films word je ook nog zo uitkijken? Niet zo snel. Ja, ik ga nog niet zien van de opnames die ze hebben gemaakt wanneer ze interviews had met de acteurs en zo. Oh, dat deed ze ook? Ja, en op de Rode Loper in de première is in Tuschinski of waar dan ook door in Amsterdam, dan moet ze ook die Rode Loper dingen doen. Dus, wat leuk! Dus en ze moet nog afstuderen? Ja, dat had het wel alleen een beetje vertraagd. Ze zou eigenlijk nu in juli zijn afgestudeerd, maar door die coronatoestanden is dat ook een hoop ertussen gekomen. Maar ambieert ze een carrière voor de camera of achter de camera meer? Ik denk op dit moment dat ze toch wel achter de camera. Oh, dus ik hoef me geen zorgen te maken voorlopig. Nou, en ik weet wel wat ik de voorkeur aan zou geven. Oké. Ja? Begint er een te lachen. Ja. Zwieg! Maar ja, de medische wetenschap die maakt alles mogelijk tegenwoordig. Ja. Alhoewel, die had ook wel geld met Sean. Kijk. Maar ja, wat wil ze met zo'n vader? Ja, niet veel vluchten. Oh ja, ik vind Tilburg niet echt vluchten. Ja. Is echt nou, ze had de ganse coronatijd had ze nog heen gezeten. Ja.
Op welke camping? Nee, ze mag binnen slapen. Echt hoor? Ja, maar ze moet wel filmen dan. Dan kan je toch die filmpjes, bekijk ze maar op YouTube, die had ze gemaakt van verschillende jaren. Van Brommelpop. En we binnen nu voor het open podium. Hè. Maar heeft ze dat een beetje ook van dat visuele, heeft ze dat ook een beetje van man meegekregen dan? Dat zou best kennen. Van mij had ze waarschijnlijk niks metgekregen, dat is allemaal goed zo, denk ik. Vandaar dat vluchten natuurlijk. Ja, ja. Oké. Maar ooit kan het niet meer. Vluchten. Het vluchten. Ja. Nee, maar je zei het net van... Een kop koffie? Nou, lekker. Dat weet ik niet, dat kan ik niet garanderen. Want er stond geen eden bekend. Maar voorhand wel een redelijk apparaat, geloof ik. Een redelijk apparaat. Maar je zei het net van, we zien het een beetje aan het uitbreiden. Hij bedoelde, ja, maar dat is meer wat via zelf persoonlijk Maar leuk dat was dan podium 2 vooral. Oh, ik dacht dat het bedoelde met tussen aanhalingstekens kunstvoorwerpen of zo. Ook? Nee, ik denk van wel, bij dat van Brommelpop had vooral zelf gezegd van voor het maximum van, tenminste wat de gasten betreft, van 4 tongen. Ja, dat is leuk blijft. Maar hoe is dit nou voor? Dat hij niks ziet? Nee, dat is iets wel, Gert, maar dat dat is is tegen de vliegen. Oh. Hm? Ja, wij zijn nerveus wanneer ik denk dat het in beeld is. Ja, ja. Ja, wie weet, het portretrecht. Ja, dan moeten we nog wat vallen. Niet dat we er problemen mee krijgen. Ja. Hey, en binnen dan? Heb je binnen ook een podium? Dat is wel een beetje... maar bij een aantal is het een privécafeetje. Maar als je nou liever de voorstanders zoals wij, hè? Ja. Die interesse hebben, benieuwd zijn, die zo net een paar dames koffie te drinken. Krijgen die dan net zo'n leuke tour als wij vandaag hebben gehad? Dat is wel vaker dat ze aan de poort stond. Maar als ze vragen, dan maken ze best. Uiteraard, kijk je dat. Het binnenaanval, dat is het... Oh, Hey? hoe was de hond? Oh, dit is de vierkant. Nee, vanwege de hondsdolheid. Oh, dit... Wild Tollwood. We moeten gewoon volgen. Nee, dat is het hoe. Ze wordt waarschijnlijk wel naar het horeca-gedeelte zien. Het binnenpodium. Ja. Wanneer ontstond nou eigenlijk bij jou het idee van ik wil een muziekfestival gewoon? Zit je zelf ook opgegroeid met festivals? Ik ben zelf wat spelen betreft, ben ik sowieso muzikaal bij de pest. Maar nou, het is eigenlijk allemaal van het een op het ander gekomen. Hè. Hij had niet vroeger, ja, wie hij kwam, dat was... Loop even een stukje ver, dan kan Rudy ook een beetje lichter. Ja, die tafel, die shop. Heb je leeg hier? Ja, die zijn niet wel leeg. Oh, dit is vast en zeker de kunstenares in kwestie. Nou, die tafel die stond normaal niet, maar dat is vorige week, 4 weken geleden, kwam met een collega die had wij gewerkt en hadden wij afscheid. Dat is normaal hele biljart. Had ik nog met collega's dat ik daar het... Had je me gezien, Rudy? Ja, hij staat er nou precies onder. Oh, je bent nog op de... Ja, want het gaat... Dat is nog... Ja. Boven... Ja. Ja. Dus kijk, geen minderjarige aan alcoholisten. Oh, maar dat is een interessante wijnfles die doorhinkt. Ja. Dat is een... ja. Dat doet me dan denken een beetje aan de tekenfilm. Met die ezelen, die twee? Nee, die twee Dalmatiërs die allebei een string spaghetti aan het opeten zijn tegelijkertijd. Maar dan kan ze dat dus met wien ook doen. Ja, dan die barberen maar eens. Want als ze daar eng in het zoer deed, dan kan de hangen en het drinken. Het is een soort van wippen eigenlijk was ze dan geweest. Ja.
Ja, nee, ik dacht daarom dat ding aan die ijs, van die twee ijzen die met die vuurbek, dat die allebei de draak kunnen komen en dan kunnen we alleen aan de enge bak komen en ze alle twee samen en dan naar de andere gunt. Nee, niet bekend? Nee. Nee. Maar ik kan me bij die fles wel hilarische tafereelen voorstellen. En hij is eigenlijk hetzelfde. Maar dat is nu al keer vullig. Alles wat je hebt. Oh, kijk nou toch eens. Kijk, hier is voor het... hier is voor dat gedeelte, het middenstuk, eigenlijk alleen het stuk waar er biljart staat. Dat waren vroeger zo betonnen, van die betonnen elementen die dus hou eerst dat binnenste stuk opgeknapt, daar had ik studiebegeleiding gegeven. Studiebegeleiding? Ja. De filosofie van het leven? Levenslessen? Nee, wat voor studiebegeleiding gaf je? In principe van middelbare school, MBO, HBO. Dus je zit eigenlijk docent? Geweest, ja. Ja, ook voor een deel. Ik ga dankzij het idee dat ik meer bouwvakker ben dan docent. Maar het grootste deel had ik in Groenewald in Steen lesgegeven. Wat is dat? Scholengemeenschap, middelbare school. En op Fontjes had ik ook nog sociologie en ik het gegeven. Nou ja, dat je een sociaal immers ziet, dat had ik wel aardig in de smiezen inmiddels. Ik wil niet zeggen dat je daar in de sociologie gaat dat het sociaal is. Trouwens, ik heb me best goed vuur doen. Joh. Hoe lang moet je al? Ja, dat gaat ook zo snel, maar dat is nog toch al langer dan 40 jaar. En nog niet goed gebouwd.